Fucking Venray, ja nee, zo wil ik het niet noemen. Nee, dat denk ik niet. Ik denk dat we hier een mooie binnenstad hebben. En, Ja. en de superwinkels die wij hier hebben, die moeten we Moeten gewoon we niet houden. En die gaan we ja. niet verplaatsen Ja. naar Venray. Nee. Dat ze lekker de eigen boontjes doppen. Ja, daar, misschien dat we een wethouder naar Venray kunnen sturen. Ja, maar dan wel met groot verlof. Luister, die prins in Blerik, ik vind het zo'n vent van het soirée. Of is dat morgen pas? Dat is morgen pas. Oké. Nee, maar goed, nee, maar het gaat nu even om de Jokersprins. Heb jij een naam waarvan je denkt, die wordt het? Ruud Stekelbroek. Nee. Denk je niet? Nee. Jawel, die is mager, Dat is die de- jonge vent. Ja, ze vinden hem wel eens leuk, dus hij heeft weinig te vertellen in die show, want hij heeft zo'n eigen show. Ja, die maar wie moet hij Denskoplein. dan als adjudant hebben? Hallo? Ja, die ene waar we de naam niet meer van mogen zeggen. En volgens mij, jij bent die andere. En als jullie dan naast staan, dan zie je hem niet meer. In juli gaat het open. In juli. Ja, maar Dan is het dit, dan Hij heeft is het weer alles voor al elkaar. Hij heeft voorbij. weer voor elkaar testen gevuld. Testen gevuld, 1,5 miljoen per jaar, laat gaan. is Nee, niet dit is te echt. geloven, joh. Heb je die foto's gezien? 2 toiletten langs elkaar. En dan mogen er geen homo's op zitten. Moet je zeggen, die Poetin die moet er een peloton op zetten op die bek, zodat hij nog niet meer kan lopen onderhand. Nou, zo erg vind ik het ook niet. Dat is toch een aardige man. Hij heeft hier die Floriade gebracht, daar kun je toch niks van zeggen, of wel? Nou ja, ik kan er dat voor zeggen dat hij het ook verkeerd heeft gedaan, dat weten we allemaal. En daar in Sochi is het wederom fout gegaan. Ik ben er blij mee. Ik Ja. vind het geweldig. Helemaal. Ik vind het prachtig dat daar zo'n porno terecht Ja, komt. ja, Paaldansen, ja, ja. Super, weet super. ik wat voor lichte zeden. Ik zal weinig meer thuis zijn. Serieus? Ja. Ben je nou wel thuis dan? Nee, dat niet, maar goed om iets te beleven. Ruis, ik vind het een prachtig initiatief. Weer Ja, jonge ja, mensen die dat hier opzetten. Ja, prima. We komen daar dadelijk met z'n allen. En ze hadden een nachtclub en dat is volgens mij helemaal niet nodig. Je maakt een gat in die omheining Dat en je meen je loopt niet. zo bij Parenclub de Zaar binnen. Ja, Dick, dat is, ja, je hebt je oplossing alweer gevonden. Ja. Maar ik zeg je één ding, Dick. Als we over het Ruisfestival en de Zaar gaan lullen, dan komt hij op bek hier weer de testen.